Nou, hier wordt dit weekend een boekenmarkt georganiseerd, een autoavenue en ook een Mediterraanse markt. Dit om, laat me zeggen, de aandacht op Lisse te vestigen voor wat betreft het feit dat Lisse 150 winkels heeft. En daarmee eigenlijk het winkelhart van de Bollenstreek is. Hier op de boekenmarkt zijn 16 verschillende ondernemers met hun eigen boekencollectie. Er is behoefte aan deze markt vanwege het feit dat alles wat hier aan boeken aangeboden wordt, je zomaar niet in een boekenwinkel kan vinden. En dat zijn dus eigenlijk de hele speciale dingen van als je hier gaat graven, dat je eindelijk weer eens wat vindt waar je jaren naar gezocht hebt. Hier even verderop hebben we een Mediterraanse markt met een droge worstenkraam, typisch wat je rond de Middellandse Zee vindt. Er is een kaaskraam, er zijn een aantal wijnhandelaren die hun waren aanbieden. Je kunt overal alles proeven. Heerlijk. Nou, dit is een witte port, Pino, hè? Pinot de Charente, een zomerport. Oh, die ik niet ken, maar voortreffelijk smaakt. Heel fruitig en zoet is het. Maar mijn vrouw is een kenner, dus die vond hem heerlijk. Ja, ik ben dol op een portje en ik kreeg nu een wit zomers portje aangeboden. Dus smaakt heerlijk. We doen hier ook een autoavenue. Waarom heet het een autoavenue? We zijn op straat. Goed georganiseerd, goede plek, ruimte genoeg voor de auto's. Dus op zich prima. Het doel van deze deelname is eigenlijk promotie voor ons bedrijf, voor de Ford Garage van Kalmthout. De volgende activiteit speelt zich af op zaterdag 3 september. Dan hebben we een cultuurmarkt. Op die cultuurmarkt staan meer dan 50 kunstenaars met hun eigen kraam. Daarnaast is het niet alleen zo dat het beeldende kunsten zijn of schilderijen. Er wordt ook gezongen. Er worden schilderijen, worden er trouwens geveild. Het zou zomaar kunnen zijn dat wie dan ook dit nu mag horen. Volgende week zaterdag naar het vierkant komt om daar de veiling van de schilderijen mee te maken. De inzet is vanaf €50. Nou, dan krijgen de prachtigste mooie dingen voor hun huis.